Are you here for the race? Zijn we weer? Yes! Enthusiasm. Oh. I like it. All right, head inside. The first race starts in a few minutes. Daar gaan we aan meedoen. Nou, in ieder geval, vergeet niet te liken. Welkom dus bij Ratchet en Clank. En we zijn hier op, wat was het, Railgar geloof ik? Ja, Railgar. Oh, sorry, er staat een Railgar. En we gaan lekker racen als het goed is. Bronze Cup, Silver Cup, Gouden Cup. We doen de Bronze Cup. Get set. Oké. Zo, oké, springen gewoon. Ja! Oh, en ik ga dood. Ja, oeh. Oké. Er gaan wel muntjes erbij. Even wennen natuurlijk aan hoe deze race in elkaar zit. Ik sta positie 5 van 6. Netjes hoor, Chris. Oké. L2. Oh, dan kan je. Oh, dan kan je boosten. Nice. Hup, hup. En we hebben hier een gouden. Met zo'n ding, een. Zo'n bolt. Wow, wow, wow. Yes. Oh my god. Hoppa! Oh, oh. Oei, oei. M! Nice work. You're the first Lombax to ever win a race. Come back anytime. They're always giving away cool prizes here. Perks to being sponsored by Gadgetron. Nice. Oké. 154. Nu is de trophy. We can race for the Silver Cup. Of course, we probably have better things. Even kijken. We gaan even kijken wat we moeten doen. Kunnen wij gewoon optional win de Silver Cup? Oké. Nou, we gaan het gewoon proberen. Fuck it. Oké. Let's go. Set. Go! Maar nou we... Yes! Yes! Oh! We moeten dus even goed kijken of... Oeh. Het is dezelfde race, maar... Dan zijn we 3. Boom! Wow! Oh, oh, oh! En hij gaat dood. Ai, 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 ai. Lap 3. Ja. Oh. Ja, ja, ja.
Rustig aan. Geen gekke dingen doen. Hier moet ik overheen. Ah! Boom! Wow, that was awesome. Enjoy it. You earned it. En we hebben gewonnen. Yes, we qualified for the gold cup. Nou, So tempting. dan doen we die maar, hè? Ja toch? Waarom ook niet? Die gouden cup gaan we ook even halen. On your mark. Get set. Tum, tum. And they're off. Just a little background on some of our racers today. Oké. Ratchet is riding a modified Orion S12. Newcomer Victor Equinox is riding a Vortex 2000. Oh, later. St. Cloud is riding a Romulus Turbo 4. Oké, maakt niet uit. Rustig aan, rustig aan. Eerste ronde. Eerst even kijken hoe en wat. Ai, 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 ai. Ah, pak nog wel een puntjes mee. Ah, gaat goed. Relaxed. Rustig aan, rustig aan, rustig aan. En daar gaan we. Hoppa! Let's go! Hoppa, en we gaan vierde. En we, we staan vijfde. Let's go, let's go, let's go. Derde. Kom op. Ja. Second place. Oh. Nee, nee. Nee, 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 nee. Oh my god, oh my god. Ik had derde. Sorry, Ratchet. Better luck next time. Nou, Oh, sorry. But come back anytime and give it another try. tuurlijk ga ik nog een keer proberen. Ik heb zat tijd. Hoef helemaal niet een hele hal te redden. And they're off. Just a little background on some of our racers today. Chris Blackstack is riding a modified Orion S12. Newcomer Victor Equinox is riding a Vortex 2000. And Chester St. Cloud is riding a Romulus Turbo 4. Ja. Whoa, Ratchet charges ahead. Tum, tum. Ja, ja, ja. Race is brought to you in part by Megacorp, makers of this year's most anticipated toy, Yep. the Protopet. Pre-order yours today. Up, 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 up. Ratchet flash forward at incredible speed. This can get dangerous. Kom op. Underdog Ratchet is now in second place. Can he catch up in time? Ratchet takes the Huh? lead. Up, up. Oké. Nu geen gekke dingen doen. Boom, boom! Holy wowzers, you're like amazing. You should think about going pro. Hoppa, 1,47. Gewoon 17 seconden sneller zelfs.
zegt hij? Ik kan het nog een keer halen. Nee, dat doen we niet. Oké. Dan gaan we kijken hier. We gaan hier naartoe, denk ik. Of daar naartoe. We can do another race if you want. Nee. Dat doen we niet. We gaan verder. Oh. Oké, nice. You want to go for the world record, don't you? I'm ready when you are. Volgende keer, later. Pixelizer? Oké. Maar zit hier bij een Catstrong? Nee, helemaal niet. Wat is dit? Ik moet teruggaan. Oh, dan moet ik hier. Met de taxi. Met de taxi gaan we. En dan kunnen we de andere kant op. Hey, kid. You got some hoverboard skills. I could use someone like you. Come see me and let's talk business. I ain't saying where I am, but the sewers under this here city, yeah, they're pretty interesting, don't you think? Pim, pim, pim. Daar kwamen we daar vandaan. Dus wij moeten hier naartoe. Yes. Oh, dat is leuk. Dat deed ze slim. Woehoe! What's down here? Gaan hier. Hier is het riool. Doei. Oké, nice. Yes. Boom. Boom. Doei. Cool wapen. Nou ja, op zo'n manier. Dus dan moeten we aan de andere kant water erin laten. En dan vervolgens moeten we naar beneden zwemmen. Dus goed dat ik even doorging. Zo doen we dat. Boom. Give me the monies. Hey, oh! Sewer pumps activated. Oh boy. I believe we should run now. Ja, dat was ik al van plan hoor. Oh oh. Oh oh. Ratchet, we must keep moving. I'm trying, pal. Maar. Hallo? Try as he might, Ratchet could not breathe underwater. Oh. Dat is lekker slim. Maar ik moet dus onder water dus een stukje. Oké. Oh boy. I believe we should run now. Ja, ja, ja.
Daar! Maar dan gaan we hier onder water! Snel, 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 tik het! Oh oh! Snel! Snel, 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 snel! Try as he might, Ratchet could not breathe underwater. Hallo! Ik giet toch omhoog? Sewer pumps activated. Holy shit! I believe we should run now. Oké. Oh. Sneller. Kom op. Ratchet, we must keep moving. I'm trying, pal. Oh, oh. Oké. Sneller. Of course, Ratchet knew he'd have to surface to breathe. Nee! Ik was er bijna! Pumps activated. Fuck jullie. I believe we should run now. Mr. Zircon is here to kill. Ja. Hello, stinky aliens. Oh, nou mijn god! Hield me tegen! Niet opletten. Oké, kom op snel. Kom op, snel, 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 snel. Yes. Oké, sneller. Oké. Hier. Of course, Ratchet knew he'd have to surface to breathe. Oh my god. Ratchet, we must keep moving. I'm trying, pal. Oké, That was close. we zijn er. En naar boven. This place looks like bad news. Hallo. Better keep our eyes peeled, Clank. Hi. Hey, pal. You got Hey, any man. of them Rhino holo cards? What's a rhino? Only the most powerful super weapon in the Ah, de galaxy. Rhino. Die kan ik wel herinneren, ja. Stands for Rip Rhino versie 1, 2 en 3. Je rest kan het één keer 1, 2 en 3. They knew the plans would be too dangerous to leave in any one location. So they split them up and printed them on a bunch of holo Ah, cards. natuurlijk. Me En die and moeten my we zoeken. associates would very much like to acquire these holo cards, and thus the full plan. And let me guess, if we give you all the holo cards, you'll build us the weapon. That is correct, my industrious friend. Here, take this trespasser. It may dat is help handig. facilitate the acquisition of said merchandise. Dum, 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 dum. Nou, de trespasser. Trespasser can short circuit power. Rotate selected control ring to point laser at power. Detected port. Power remaining port with remaining laser. Zo. Tudum, dum, dum. Hey, you got one. You keep looking for more. Travel to other planets and stuff. Holo cards are everywhere. Oké.
hebben de Blackwater City. Collect all rhino cars. Maar die moet ik dus niet hierop doen. Niet op deze planeet doen, maar gewoon over de hele galaxy moet ik die gaan vinden. We gaan terug hier naartoe. Dat betekent dat wij naar de volgende planeet gaan. Volgende aflevering. Ik zou zeggen jongens, vergeet niet te liken. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. En bye bye.